27 miljoen euro nodig voor toekomst van Zeeuws-Vlaanderen. Het is maandag 2 december. Dit is Zeeland Nu. Actieplan wil geld uit regiopot. Vlissingse haven zou zo lek als een mandje zijn. En Zeeuwse koks aan de top. Goedenavond. Zeeuws-Vlaanderen moet toekomstklaar worden. En om dat te bereiken moeten de inwoners zelf meedenken. Dat staat in het plan van de provincie en van Economic Board Zeeland, die 27 miljoen euro nodig hebben om dat voor elkaar te krijgen. Een deel daarvan vragen ze aan Den Haag, die daar een speciale regiopot voor heeft. Vanochtend is op basisschool De Statie in Sas van Gent het plan gepresenteerd. Zeeuwen zelf aan zet, zo heet het nieuwe plan. Doel is dat naast de overheden en organisaties ook inwoners zelf mee gaan helpen. Zo moet er een inwonerspanel komen, waardoor er input komt vanuit de Zeeuws-Vlamingen zelf. Want dat is volgens alle betrokkenen hard nodig. Zeeuws-Vlaanderen moet worden aangepakt. Er is een hele bescheidenheid in Zeeuws-Vlaanderen. Van er zijn voorzieningen, dan zeggen ze ja, die zijn er gewoon. Maar ik denk juist ook de uitdaging naar de toekomst om ook dat overeind te houden. En zeker als we kijken naar het bedrijfsleven, we kijken naar de ontwikkeling van het ziekenhuis, onderwijs. Ja, dan moeten we echt alle zeilen bijzetten om dat ook overeind te houden. Met dit plan willen de provincie en de Zeeuws-Vlaamse gemeenten onder andere bereiken dat Zeeuws-Vlamingen meer van zich laten horen. En ook willen ze voorzieningen dichterbij brengen en flexibel maken. En er is nog iets, want ze willen dat deze kinderen behouden blijven en niet meer weglekken naar België. Want dat is nu al een groot probleem. Op jaarbasis verliest deze school in Sas van Gent rond de 30 kinderen, waarvan de ouders kiezen voor het Vlaamse onderwijs. Ik woon zelf in België, net ook over de grens. Ik kom iedere ochtend door Assenede gereden en ik zie de file met Nederlandse auto's echt staan bij het schooltje hier in Assenede, die toch hun kinderen naar de Belgische scholen brengen hier in de buurt. Dat komt met name doordat kinderen in België vanaf 2 jaar gratis worden opgevangen op school, totdat ze leerplichtig zijn. En dus moet er iets gebeuren. Daarom worden ook de kinderen nu ingezet bij de aanvraag voor dat extra geld. Voor kinderen gaat het om hun toekomst in Zeeuws-Vlaanderen. En we hebben gevraagd om dat beeld te schetsen en dat beeld proberen we in Den Haag voor het voetlicht te brengen. En één ding is zeker, iets wat van een kind komt, daar gaat de minister altijd op reageren. Het is niet de eerste keer dat de provincie aan Den Haag om geld vraagt voor de regio. Vorig jaar vroegen ze om 90 miljoen en kregen ze uiteindelijk 35 voor heel Zeeland. Dit jaar vragen ze specifiek geld voor Zeeuws-Vlaanderen, 9,4 miljoen euro. Al is het de vraag of ze het allemaal gaan krijgen. Ik ga ervan uit dat als het Rijk hier nuchter naar kijkt, dat ze het hele projectenplan accepteren en daarmee die 9,4 miljoen toezeggen. Maar we concurreren wel met een heleboel andere regio's. Dus daar moeten we ook realistisch in zijn. We weten nog niet tot hoeveel al die bedragen bij elkaar optellen. Dus het vraagt nu ook even effectief lobbyen op dit bedrag. Komend voorjaar maakt Den Haag bekend of Zeeland die gevraagde 9,4 miljoen euro krijgt. Is dat het geval, dan kunnen alle projecten binnen 2,5 jaar gerealiseerd zijn. Krijgt de provincie minder, dan zal het langer duren voordat Zeeuws-Vlaanderen toekomstklaar is. De controles in de havens bij Vlissingen laten te wensen over en dat werkt smokkel van drugs in de hand. Dat stelt het programma Narco-staat van de NTR in een uitzending vanavond. Nou, ik heb hier een rondje gemaakt. Ik dacht dat het moeilijk was, maar het is echt heel makkelijk om hier binnen te komen. Stel dat je een lading coke komt halen, je kan via het hek naar binnen rijden, want kijk, het hek staat gewoon open. En dan kun je weer rustig wegrijden met de coke in je kofferbak. Bedankt en graag tot ziens. Ja, zo is dat te zien vanavond in Narco-staat. Volgens Albert van der Smissen, voorzitter van de grootste douanevakbond NFC, zijn er gewoon te weinig douaniers om goed te kunnen controleren. We hebben 4 analisten in Vlissingen zien die de resultaten van de scanners kunnen analyseren. En die mensen werken 40 uur in de week. Ik weet zelfs dat er nachtdiensten zijn die niet meer worden ingevuld omdat we gewoon te weinig mensen hebben. Ja, in de studio is verslaggever Mark van Dam. Mark, ja, dit verhaal verontrustend nieuws, hè, moet je wel zeggen. Is er inderdaad, zijn de havens zo lek als een mandje? Nou, zo lek als een mandje vind ik wat te sterk gesteld. Maar er zijn natuurlijk er is ruimte voor verbetering. Dat zie je wel. Als iemand zomaar het haventerrein op en af kan rijden, dat is al niet goed. En dat er 's nachts geen douaniers zijn om te scannen op die containers, ja, dat helpt natuurlijk niet. Dat klinkt toch zo lek als een mandje? Ja, zo lek als een mandje. Het is maar hoe je het wil zien. Worden er wel drugs gevonden bij steekproeven. Dus niet alles komt er doorheen, zullen we zo maar zeggen.
Afgelopen vrijdag nog voor tientallen miljoenen aan straatwaarde. De burgemeester van Borselen die heeft een schriftelijke verklaring doen uitgaan. Mede op ons verzoek. Hij is de voorzitter van de havendriehoek. Hij stelt dat TNO bezig is met een onderzoek naar de sterke en zwakke punten in de havens. En met zoveel woorden zegt hij ook, de beveiliging kan beter. En dat er een hek open stond toen die verslaggever net op het haventerrein was. Net toevallig, net toevallig. Een incident en dat zou inmiddels opgelost zijn. Narcostaat, hoe laat wordt dat vanavond ook weer uitgezonden? 10:50 vanavond op NPO 3. We gaan kijken. Mark, dankjewel. De bouwers van de nieuwe sluis in Terneuzen, de gemeente Terneuzen en ook Rijkswaterstaat vragen deze week extra aandacht voor de verkeersveiligheid op het sluizencomplex. Vanwege de aanleg van de nieuwe sluis rijden er veel vrachtwagens en trekkers met bouwmateriaal over het complex tussen het gewone verkeer. Ik denk dat ze nog net even voor ons kunnen en ze weten niet wat of we dan allemaal voor kunstgrepen uit moeten halen om Tanton nog veilig te houden. Deze week zijn er op het sluizencomplex extra elektronische verkeersborden geplaatst die het verkeer moeten waarschuwen voor onveilige situaties. De mensen die houden te weinig rekening met ons, dus graag wat begrip dat we allemaal veilig kunnen werken en ook weer veilig 's avonds thuis zijn. De bekendmaking van de culinaire gids Gomio werd vanmiddag een Zeeuws feestje. Thijs mijn liefste uit Wolfhartsdijk werd verkozen tot jonge topchef van het jaar. Ontdekking van het jaar werd de uit Terneuzen afkomstige Zoe Jonker. En hoogste nieuwe binnenkomer in de gids werd het Goedse restaurant Codium van Wouter Kik, samen met een restaurant uit Nijmegen. En Interscaldis uit Kruiningen werd samen met de Libreien uit Zwolle uitgeroepen tot beste restaurant van Nederland. En iemand die het ook goed doet in de Gomio is Sidney Schutte uit Nieuwland. Zijn Amsterdamse restaurant Spectrum krijgt 18,5 van de 20 punten. En allemaal verdiend door het werken met voornamelijk Zeeuwse producten. Ik zie het ook niet echt als werk. Ik vind het gewoon leuk om te doen. Ik hoef hier niet altijd al om 1 uur 's middags te zijn. Ik kan ook wel eens een keer later beginnen of een keer... Maar toch heb ik de drang om hier wel op tijd te zijn. Ik wil hier gewoon wel zijn. Ik wil gewoon zien wat er gebeurt. Dit is iets wat we dus heel veel gebruiken. Oesters. Heel veel. Gek van oesters. Ik gebruik natuurlijk heel veel schelpdieren in het menu. Ja, het meeste probeer ik echt wel in Zeeland weg te trekken. Onze visleverancier komt ook uit Ierseke. Zeeuwse kokkels schoonmaken is niet hetgeen wat Sidney Schutte uit Nieuwland de hele dag doet. Hij is chef-kok van restaurant Spectrum in Amsterdam. Bekroond met 2 Michelinsterren en het behoort tot de top van Nederland. Nou, dit is 1 persoon. In zijn zaak komen veel beroemdheden. Rolling Stones, Adele, Ariana Grande, noem maar op. En het is helemaal gaaf als ze naar de keuken komen, speciaal naar de keuken komen en je bedanken. 1,5, 2 jaar geleden is het Kofi Annan hier, Kofi Annan met zijn vrouw. Ja, dat zijn gewoon hele bijzondere momenten. Dat ik denk van, wow. En dat alleen maar omdat je lekker eten maakt. Dat lekkere eten maakt Schutte dus in Amsterdam. Een terugkeer naar zijn geboortedorp Nieuwland zit hem voorlopig niet in. Nou, ik kom er nog heel graag. Ik kom er alleen te weinig. Dat is denk ik dat het grootste probleem. Maar ik ben de laatste paar keer dat ik er was, vind ik het altijd echt genieten. Maar ik moet wel zeggen, ik vind het ook wel heerlijk weer om naar Amsterdam te gaan. De kookstijl van Schutte wordt internationaal geprezen. Hij scoort hoog in de culinaire gidsen en wordt genoemd als een van de kanshebbers voor een 3e Michelinster. Ik probeer niet aan het hele circus mee te doen, omdat ik gewoon iedere keer teleurgesteld zou zijn als het niet zou gebeuren. Michelin is heel belangrijk in ons vak. Sterker nog, het is voor de publiciteitswaarde enorm belangrijk. En iedereen wil sterren. Ik kan mij niet vertellen dat je geen sterren wil. Want uiteindelijk wil iedereen een blijk van waardering. Alleen het mag geen frustratie worden. En ik merk wel eens dat mensen gefrustreerd raken om het feit dat ze het niet krijgen. En dat is niet goed. Want als je goed bent, kunnen ze niet omheen. En uiteindelijk komt het dan toch wel. Of die 3e Michelinster erin zit voor Schutte wordt op 13 januari bekendgemaakt. Er was vandaag een zwakke tot matige en aan zee soms vrij krachtige wind uit west tot noordwest. Dat geeft dan het typische beeld dit we zien met wolkenvelden, maar ook met brede en ook heldere opklaringen. Al waren er her en der nog wat kleine buitjes met een maximumtemperatuur vandaag van zo'n 7 à 8 graden. De komende dagen blijft het droog, al zien we morgen misschien toch ook nog wel wat mist. Dus een beetje opgepast. Zometeen dan blikken we terug op de sport van het afgelopen weekend in de derde helft met Jan-Jaap Corré.
Veel voetbal straks in de derde helft, van bij mij aan tafel Daniel Wissel. Hij is weer helemaal terug in de spits bij Goes en scoort. Gert-Jan van Leijden van Hoek is juist nog aan het revalideren. Werd deze week geopereerd aan zijn schouder. En ook aan tafel Kevin Hollander, de trainer van VC Vlissingen, dat nu bovenin staat in de eerste klasse. Dat straks in de derde helft. Dat is inderdaad zometeen. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond.